die houdt Ja, gewoon zo. maar dan die terugslag valt wel mee toch? Ja. Vinger zo, die duim onder die duim. Zodat je eigenlijk gewoon je hand extra grip geeft met je linkerhand. Ik ga niet zo meteen beginnen. Ready? Die is hard hè? Yeah! Wauw. These girls know how to shoot. Blijven ademen gewoon. En dus je haalt een paar keer goed adem voor een schot, dan adem je in, je ademt half uit en dan schiet je. Maar als je te lang wacht, doe je nog een keer een ademhaling voor je schiet. Ja. Yeah! Nice. Die was recht op erin. Ja. Compensatie voor mij. Yeah! Oh, Gas in there. There was gas in. My God. wow. Get the last one. Wow! Very good. Talentje! Goed man. That's incredible.